Middelburger krijgt langer TBS na serie aanrandingen. Het is dinsdag 24 december. Dit is Zeeland Nu. Man ontkent alle strafbare feiten. Aantal verkopen daalt in Zeeland. En Zeeuwen de straat op voor loon en pensioen. Dag dames en heren. De rechtbank heeft de TBS van een 36-jarige man uit Middelburg verlengd met een jaar. De man heeft in 2002 11 vrouwen aangerand en 1 iemand verkracht. De zaak veroorzaakte destijds veel opschudding. Begin 2002 was Zeeland in de ban van een reeks aanrandingen en een verkrachting. Net buiten Vlissingen, Middelburg en Soeburg werden de slachtoffers overvallen. De man werd gepakt en uit psychiatrisch onderzoek blijkt dat hij een gedragsstoornis heeft. Daarom wordt hij veroordeeld tot een celstraf van 3 jaar en TBS met dwangverpleging. Vanaf 2015 krijgt de man meer vrijheid. Zo mocht hij de TBS-kliniek verlaten als hij zich zou houden aan de voorwaarden van de reclassering. En bij de rechtbank in Middelburg staat verslaggeefster Simone Vogel. Simone, de man heeft dus jaren geleden gevangenisstraf en TBS gekregen. Waarom stond hij dan nu toch weer voor de rechter? Ja, hij kreeg wat meer vrijheden omdat het goed met hem ging. En toen kreeg hij een nieuwe relatie. Dat had hij moeten melden, maar deed dat niet. En daarom moest hij opnieuw worden behandeld, want dat was tegen de regels. Ja, de man uit Middelburg is niet de enige die TBS opgelegd heeft gekregen. Er zitten 1300 Nederlanders op dit moment in een TBS-kliniek nadat ze een misdaad hebben gepleegd. Maar TBS betekent niet altijd dat je ook echt achter slot en grendel zit. Wat is TBS nou precies? Letterlijk betekent het ter beschikkingstelling. Een rechter kan TBS opleggen als aan 3 voorwaarden is voldaan. Er moet een misdrijf zijn gepleegd waar minstens 4 jaar gevangenisstraf op staat, zoals een moord, een verkrachting of aanslagen. Je moet geheel of gedeeltelijk ontoerekeningsvatbaar zijn en de rechter moet het gevoel hebben dat de kans dat je opnieuw de fout ingaat groot is. De meest bekende vorm van TBS is die waarbij iemand in een gesloten kliniek behandeld wordt. Dat heet TBS met dwangverpleging. Na 2 jaar kijkt de rechter of je behandeling klaar is of dat die moet worden verlengd. Gemiddeld duurt een behandeling zo'n 7,7 jaar. Maar als je een gevaar voor de samenleving blijft, kan het ook zijn dat je nooit meer vrijkomt. Een minder bekende vorm van TBS is TBS met voorwaarden, waarbij je niet achter slot en grendel zit. Vaak leef je dan in een gewoon huis, zoals jij en ik. Maar moet je wel therapie volgen en je melden bij de reclassering. Die controleert of jij je aan gemaakte afspraken houdt. Zo mag je bijvoorbeeld geen alcohol of drugs gebruiken. En moet je het soms zelfs melden als je een nieuwe relatie krijgt. Ja, voor de rechtbank in Middelburg, Simone, de man die blijft nog zeker een jaar TBS'er. Maar volgens een advocaat was dat niet nodig geweest, hè? Nee, dat klopt. Dat is eigenlijk vooral omdat dit allemaal gebeurde toen die man 18 was. Inmiddels is hij 36, heeft een vriendin en een kind. Werkt goed mee aan zijn behandelingen. En toch heeft de rechter besloten om zijn TBS weer met een jaar te verlengen. Omdat die man in de tussentijd is gaan ontkennen dat hij die aanrandingen en verkrachting heeft gedaan. Eerder heeft hij wel bekend en nu ontkent hij het dus weer. Ja, dat is natuurlijk een hele opmerkelijke wending, maar het is opmerkelijk, hij heeft nu een gezin. Wordt daar dan op een of andere manier nog op gelet? Hè? Die man heeft toch een indrukwekkende lijst, natuurlijk met misdaden achter zijn naam. Ja, dat klopt. Maar je mag natuurlijk gewoon een relatie hebben, ook als je TBS'er bent of als je met een TBS'er bent. En die vrouw of vriendin van hem, die heeft natuurlijk niks misdaan. Maar op het moment dat die man nu weer vrij zal komen, wordt hij wel de komende 9 jaar gecontroleerd door de reclassering en moet hij zich daar ook melden. Simone, dankjewel. Voor het tweede achtereenvolgende jaar zijn er minder huizen verkocht in Zeeland. Blijkt uit cijfers van het kadaster. Werden er vorig jaar nog ruim 5800 woningen verkocht in Zeeland. Dit jaar zijn dat er ruim 5100. En dat is procentueel meer dan in de rest van Nederland, waar ook een achteruitgang is. De daling zou volgens makelaars een inhaaleffect zijn, omdat er de afgelopen jaren juist heel veel huizen zijn verkocht. En ook is er te weinig nieuwbouw, zeggen de makelaars. Oppositiepartij Gemeentebelang in Capelle wil dat de hele gemeenteraad om de tafel gaat met commissaris van de Koning Han Polman. Volgens de partij is het crisis nu er uit 2 sollicitatierondes en bijna 40 kandidaten nog steeds geen nieuwe burgemeester is gekozen voor Capelle. De waarnemende burgemeester Huip Hieltjes stapt ook op. Hij vertrekt naar Duiven.
Vandaag werd er in het Warenhuismuseum Land van Axel een mysterieuze koker opengemaakt. De 70 jaar oude koker is afkomstig uit een muur bij de Axelse voetbalvereniging. Er was mij toen de tijd verteld, en dan was ik misschien 12 jaar, van daar zit een koker in, achter die steen. En daar is me altijd wat bijgebleven eigenlijk. Maar nou vernam ik dat de tennis daar die locatie gaat bezetten daar. En dat zou allemaal gesloopt worden. Ik dacht, ik ga hem eruit halen. Uit de koker kwam een lijst met namen van de bouwers en de vrijwilligers uit die tijd. We krijgen hier zoveel dingen binnen die eigenlijk allemaal net als dit tijdcapsules zijn, dat we daardoor een steeds beter beeld op de geschiedenis van Axel krijgen. Bert Huigen van het Repair Café Middelburg verzamelt draaischijftelefoons met een speciaal doel. Hij bouwt ze samen met zijn collega's om tot een wonderfoon. Een wonderfoon is eigenlijk gewoon een draaischijftelefoon, maar er zit een mp3-speler en een kleine computer in. En hij is eigenlijk bedoeld voor dementerende mensen. En op een gegeven moment draai je zijn nummer en dan begint er een muziekje te spelen. De dementerenden kunnen dus bellen naar hun favoriete nummer. En na ongeveer 3 uur klussen klinkt dat zo. En mocht u nou ook thuis nog zo'n telefoon hebben, Repair Café Middelburg gaat voorlopig nog wel eventjes door met het ombouwen. Drukke tijden voor bakker Sjors Goudswaard uit Kwadendamme. Met zijn broodbus gaat hij op de dag voor kerst nog even langs zijn klanten om brood te verkopen. Met plezier. Ik doe het al 39 jaar en ik heb nog nooit 2 dagen met tegens in mijn werk gedaan. En ja, dat is gewoon leuk. Naast de verkoop uit zijn bus zijn er ook veel bestellingen. En daarom hebben ze speciaal voor de feestdagen deze garagebox in Goes als afhaalpunt. Omdat het zo druk is, heeft de bakker zijn hele familie opgetrommeld. Ook zijn 84-jarige vader. Ik ziet er altijd naar uit om te doen. Ja, en dat is natuurlijk niet enkel met de kerst, maar ook met de oude en nieuwe, Pasen en Pinksteren. Het is leuk om met heel de familie zo'n beetje bezig te zijn. En ja, kerstdagen is toch, gaat om familie en gezellig samen zijn, toch? Na kerst komt oud en nieuw en ook dan helpt de hele familie weer mee. ...2019 is het jaar van de stakingen. Zorgmedewerkers, streekvervoerders en natuurlijk ook leerkrachten, boeren en bouwvakkers. Inzet, een beter pensioen, een beter salaris en ook lagere werkdruk. We gaan dit gewoon over de snelweg. Door de wet en regelgeving kunnen we ons vak gewoon niet meer uitoefenen. Er is nu een leraartekort en dat wordt steeds groter. Met als uiteindelijke gevolg dat onze kinderen misschien niet eens meer naar school kunnen. Er moet zo snel mogelijk met maatregelen gekomen worden waarmee je wat kunt. Iedereen houdt het aan. En dit kan niet zo. Alles wat eraan. We blijven maar zoeken. Maar het punt is nu echt bereikt. Alle leerkrachten zijn op. Het is alweer ruim 2 maanden geleden dat deze stakingen plaatsvonden. En zowel de bouwers als de leerkrachten hebben vooruitgang geboekt. Er is 4,5% loonsverhoging komt er voor de leraren volgens de CAO. Maar het is nog niet genoeg. Dus ja, we zullen wel doorgaan, verwacht ik. Volgens de directeur van bouwbedrijf H4A zullen de bouwers volgend jaar wel stoppen met staken. De PFAS-norm is namelijk verhoogd. De PFAS, dat is de verontreiniging van de grond. En dat zijn door stoffen, chemische stoffen, die onder andere in regenkleding zitten en in brand, blus, schuim, etc. Niemand wil dat daarin hebben. Maar dus op een hele korte tijd was er een hele strenge norm. En daardoor konden we niet bouwen. Per 1 december zijn er dan nieuwe normen gekomen. De norm die was eerst 0,1 sorry, en die is nu verhoogd naar 0,8. En dat geeft toch wel wat mogelijkheden om meer te gaan doen. Boerenvertegenwoordigers zijn in gesprek gegaan met premier Rutte en minister Schouten, met als resultaat dat ze niet gedwongen worden hun bedrijf te verkopen of ermee te stoppen. Verder is afgesproken dat de drempelwaarden voor stikstof regionaal moeten worden geregeld. De boeren hopen dan dat staken niet meer nodig is. Ik hoop dat er geen volgende keer meer moet komen, maar als dat zo zal moeten zijn, dan staan we er weer. Want we zijn niet van plan om ons nu weg te laten sturen zonder dat we iets bereikt hebben. Of de boeren in het nieuwe jaar nog een keer gaan staken is dus nog niet bekend. De leerkrachten willen in ieder geval eind januari weer de straat op.
De dag begon koud met op sommige plaatsen vorst aan de grond, zoals hier in Goes. Vanochtend vielen er nog buien, maar dat klaarde later vandaag op. Ja, en dan de kerst. Morgen dan is het alleen droog aan de kust. Landinwaarts zijn er buien. En tweede kerstdag dan is het helaas overal nat. Zometeen dan kijken Zeeuwse jongeren weer naar de toekomst in Jesk. Ik ga vandaag een duurzame kookles volgen hier op het Scalda in Middelburg. Vanmiddag wat gaan we klaarmaken in ons restaurant voor de gasten. Een carpaccio van paprika. Volgens mij is die iets te ver. Deze komen rechtstreeks uit Oosterschelde. Die zijn vanochtend gevangen. Ja, dat is zometeen. Omroep Zeeland is er tijdens de kerst met nieuws en documentaires. Morgen, eerste kerstdag, om 12 en om 4 uur 's middags en ook 's avonds. Operatie Oosterschelde over de strijd tegen de afsluiting van de Oosterschelde. Heel graag tot morgen en ik wens u een hele mooie kerstavond.